Goeie. Op de verkiezingsdag verleden week had de Friese commissaris van de Koning, Arno Brok, en de diegraaf van Wetterschip Friesland, Lucette Kroon, naar alle 18 Friese gemeenten te wijst om, waarom hij is. Wat je hem voorstellen. Ze stappen maas ieren betiet in zo'n waterracebootje en vegen naar Vlieland, dan naar Skilge, dan naar Haas en Frenscher, het water op en dan vliegen ze naar Skier en Ameland. Vast zo'n liet bootje hoe er niet eens baggeren te worden. Nou en daarna waarom en alle gemeenten op de verste walbalans. En wat het inhouden? Nee, ja, ze waren oeral even in het centrale gemeentelijke stembureau. En er waren wat fotootjes maken en camerabeelden. En dan hup, weer naar de volgende gemeente. In alle gemeenten moest de burgemeester zien of haar eigen route langs de gemeentelijke stembureaus onderbreken om mij het burgemeestersketting om de commissaris en de diegraaf te ontvangen. En er wie een oerlijk nog bijzondere leeromsleept. Liek als een nog net stemmen mij en de jeugdburgemeester of het oudste stembureaulid van Nederland of zo. Nou, zo'n dag is duur. De organisatie alleen nogal. Want het stiert en valt bij het schema verzeld. Er zijn wel 5 communicatiefunctionarissen 3 weken mee de waan geweest. En die waardtaxi die is verhip te duur. En die vat zo uit dat de hele waardvereniging stiert aan Rietbosje. En op de walauto, 1 auto uit, meer kilometers had een elektrische auto oorken. En daar ben ik nog wel heel benieuwd naar, waar zo'n Arno en Lucette uit de hele dag nou gaan ha. En waar gaan ze wat eten? En wat zou het opsmieten? Meer stemmen? Ja, Brok had het ook al vast wel zijn dat elke niet stemmen had, maar dat jij er net in. Huldigingen van al die vrijwilligers? Ach, die burgemeesters die hier daarvoor al gebak meenamen. Nee, zo'n onnedige drokkerdij had Brok en Kroon himjend het provinciehuis bereikt, jongens. Kroon die koer dadelijk al weer naar huis, want de uitslagen van het wetenschap kwamen pas een dag later. Brok vernam dat BBB uitsjoegend woon hier. We moeten maar afwachten wat dat opsmieten zal. Friso Douwstra als deputaire van BBB en Affine Fokkers, directeur van Arriva, nou ja, ik weet het net. Maar ik verwacht je wel dat we Abel en Femke Marije van BBB Safie krijgen en dat ze regelen zullen dat dit soort koninklijke vaststellingen van commissaris en diegraaf nooit meer barren zullen. Want het is net meer van deze tijd.